In de studio nou Tani Mare Nicolai uit Damwoord. Goedemiddag. Goedemiddag. Doe bist volop in training en waarvoor? Klopt inderdaad, ja. Ik ga dit jaar meedoen met de Bonifatiusloop voor het goede doel, de KWF Kankerstichting. Hoe bist er zat komen van het KWF het erin? Nou, eigenlijk omdat ik in mijn leven momenteel best wel veel mee te maken heb. Eigenlijk al een aantal jaren. Mijn tante is er vorig jaar aan overleden. En mijn vader is op dit moment terminaal ziek door kanker. En een goede vriendin van mij, die heeft het ook. En het is eigenlijk een heel machteloos gevoel. En ik dacht, hoe kan ik dat nou omzetten in energie eigenlijk. En toch iets bijdragen. En zodoende dacht ik, want ik heb het in het verleden ook wel eens eerder gedaan. Ik ga gewoon iets doen, iets actiefs en voor een goed doel. En is het de eerste keer dat ze echt een hutterin wedstrijd meedost? Nee, ik heb het al een paar keer eerder gedaan. Oké, en nou in training van hokker afstand? De bedoeling is de halve marathon. Dat is aardige afstand. Maar doe best net alleen, want de had nog gewoon niet haar ondersteunen. Hoe zit dat? Ja, klopt inderdaad, ja. Ja, ik dacht, hoe mooi zou het zijn eigenlijk als dit iets kan zijn waarmee je andere mensen ook, en die eigenlijk in hetzelfde schuitje zit, verbindt. Hè? Want het is best wel een machteloos, maar soms ook eenzaam gevoel. En de Bonifatiusloop die leent zich daar heel goed voor. Want je kunt verschillende afstanden wandelen en hardlopen. Dus ik heb eigenlijk in mijn netwerk gevraagd van, wie wil met mij meedoen? En dus het zijn met name collega's, vrienden, familie op dit moment. Maar eigenlijk is het voor iedereen die daar idee bij heeft, die met mij mee kan doen, zeg maar. En die oren, die ken ik hutterin of ik gewoon kuieren voor die oren te zien? Even zien, merendeel gaat wandelen inderdaad, verschillende afstanden. En één collega gaat in ieder geval met me meelopen, hardlopen. Maar waarschijnlijk 10 kilometer. En hartstikke een streefbedrag? Ja, dat streefbedrag was €500. Dat heb ik inmiddels behaald. We zitten nu ongeveer op €700. Ja? En wel gedreven om dat nog wat te verhogen. Want het is nog geen 11 april. Nee, het is geen 11 april. Het is natuurlijk belangrijk om Sint-Bielkor te krijgen van het KWF Kankerfonds. Zeker. Want het is heel tijd meer mensen krijgen mij te krijgen. Wie eerst één op het trein, maar nu al één op het waar. Daar schrik ik van. Ja, klopt inderdaad, ja. Ja, er zijn natuurlijk ook vele soorten kanker. En dat vraagt ook allerlei verschillende behandelmethoden. En dat maakt ook dat ze eigenlijk continu geld nodig hebben voor verder onderzoek. En de behandelmethoden die ze hebben zijn vaak ook vrij heftig. Met veel bijwerkingen. Dus dat proberen ze ook altijd te verbeteren. Ja, en inderdaad, totdat je ook meer onderzoek in doen, inderdaad oplossingen vinden om kanker te keren. Maar echt belangrijk is bevolkingsonderzoek. Dat mensen net toch echt om mij doen. Ja, klopt inderdaad. Ja, dat was recent nog in het nieuws. Dat volgens mij door het bevolkingsonderzoek naar darmkanker, dat verminderd is. Ja. Daar heb ik iets van bij. Het is wel belangrijk dat er onder mij, hoe jij er altijd ontdekt, hoe meer kans om het te overleven, hè? Ja, klopt. Ja, zeker. Ja. Hoe gaat het mij draven? Wat is het nou de passie voor om dit naast het inzamelen van het geld het hutdraven te doen? Ja, dat is een goede vraag. Want het is eigenlijk elke keer wel wat een innerlijke strijd. En ik vraag me ook wel eens af, waarom doe ik dit? Maar op het moment dat het dan lukt en dat je je doel weer hebt behaald, dat geeft zo'n goed gevoel. Dus het is eigenlijk iets wat ik al sinds jaren en dag doe. Het is mijn onderhoudssport, maar ik vind het ook leuk om dat dus zo nu en dan met een wedstrijd gekoppeld aan een goed doel, zeg maar, om dat dan op die manier te doen. Ja, krijgt dat we in Peter verteld, u zit al op 12 kilometer draaft hast. Haast nou komende weken, wat kennen de mensen in die weekend doen om nog een keer die meer te ondersteunen en de donatie te doen? Waar kunnen ze dat vinden? Ik heb een actiepagina aangemaakt op kwf.nl. Dus daar kunnen de mensen het vinden. Maar we gaan waarschijnlijk binnenkort ook nog een loterij houden. Dus dan kunnen de kaartjes gekocht worden. Dat zullen we op verschillende manieren dan wel bekendmaken. En ook gaan we nog langs de deuren om te vragen om een donatie. Dus op verschillende manieren. Nou, succes met het hutdraven en sterkte op 11 april. Weer de Bonifatiusloop en op naar een mooie tijd voor de hele marathon en een mooi bedrag voor het KWF Kankerfonds. Bedankt Tani, Mare, Nicolai. Dank u wel.